Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Ik heb vanavond een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Welkom Natasja de Bruin. Maar wie is nu Natasja de Bruin? Dankjewel voor de uitnodiging. Natasja de Bruin uit Koewacht. Ik ben verpleegkundige en mijn specialisatie zit hem in de complementaire zorg. Een heel moeilijk woord, complementaire zorg. Ja, complementaire zorg, een ander woord daarvoor is aanvullende zorg. En bij aanvullende zorg kan je denken aan yoga, mindfulness, massage, muziek, kruiden, energetisch werk. Heel breed. Nou, daar wil ik wel eens wel meer over weten, Natasja. Energetisch werk, hoe moet ik dat dan zien? Nou, ik heb hier iets meegenomen om je te laten zien hoe energetisch werk werkt als je daar belangstelling voor hebt. Natuurlijk heb ik daar belangstelling voor. Dus je mag mijn hand geven. Een hand? Okay. En mag je deze even vastpakken? Oh. Nou, en dat is dus energie. Zodra we heb ik zoveel energie? Kijk eens. Oei, oei, oei. Ja, dus zodra je een cirkel maakt, dit is zonder batterijen, dat is dus energie. Dus dat laat heel duidelijk zien van wat is nou energie. En wat kan je daarmee, Natasja? Want dit vind ik, het lijkt ja, een beetje op kerstverlichting. Ja. Of... Nou ja, het is meer om aan te tonen van dat alles energie is, want geluid is energie, licht is energie. Ja, ik heb een trilling inderdaad. Dus ik heb een opleiding gedaan, Healing Touch heet die. Die is erkend door mijn beroepsvereniging Verpleegkundigen en Verzorgenden Nederland. Als behandeling mag ik die inzetten. En dat is dus een energetische behandeling. Energetisch wil zeggen, we hebben allemaal cellen in ons lijf. Daar zitten allemaal kompasjes in. Ik doe middels zachte handopleggingen. Zorg ik dat allemaal die kompasjes weer in dezelfde richting komen. Balans in het lichaam. Nou, dus als ik dat goed begrijp, kan jij bepaalde mensen die nu in deze gestreste wereld en met een burn-out helemaal relax krijgen. Of zie ik dat verkeerd? Nou ja, Healing Touch is daar inderdaad een middel voor om die mensen te kunnen ondersteunen. Ik bedoel, ze hebben zelf ook nog huiswerk te doen, want dat komt ergens vandaan, een burn-out. En wat zie ik dan aan huiswerk? Leefstijl, goed slapen, gezond eten, proberen met beide benen op de grond te blijven staan, je ontspanning zoeken. Maar ik begrijp, sommige mensen zitten natuurlijk in dat hectisch leven. Ja. En om dan een goede leefwijze op toe te passen, hoe kan je dat dan vinden? En de combinatie met dit, jij geeft me dit hier in mijn handen, dan denk ik, ja, de energie. Ik wil daar toch eens iets meer over weten, want ik begrijp er helemaal niks van. En ik weet zeker dat de kijkers het ook niet begrijpen. Dus ja, wat kan je hier dan mee? Moet je dat dan in je hand houden? Doe je daarmee masseren? Of... Nee, dit is puur om aan jou te laten zien wat de energie is. Als ik een behandeling heb, dan heb bij mij iemand gekleed op de tafel. En dan luister ik van waar ik kan helpen natuurlijk. Soms kan het bij pijn zijn, soms kan dat bij moeheid zijn. Een algehele onbalans inderdaad van stress. En dan kies ik daar mijn techniek op uit en dan geef ik iemand een behandeling. Middels zachte aanrakingen ga ik van bijvoorbeeld iemand met stress ga ik van de voeten naar het hoofd. En dan hou ik mijn handen op het hoofd als laatste. En dat zorgt dat iemand helemaal verzacht. tot rust komt. Ja. Moet ik dat dan zien als een soort reiki? Hoe voel jij dat dan? Of... Nou ja, weet je, of dat je het dan de reiki noemt, of je noemt het healing touch, of therapeutic touch. Er zijn heel veel verschillende benamingen om tot die doelstelling te komen met energetisch werk. Dus reiki is daar onder andere één van. Ja. En healing touch is een andere. Oké, ik heb dus die healing touch. Je had het over die complementaire zorg. Ik heb me natuurlijk wel even verdiept in het onderwerp, wat voor mij ook wel een beetje hocus pocus was. Maar ik vind het heel leuk dat je daar heel wat dingen over wilt vertellen. Ik zie allemaal hele leuke potjes hier staan met producten in. En dan denk ik, wat is dit? Ja, een ander onderdeel van de complementaire zorg zijn bijvoorbeeld de kruiden. Ik heb een jaaropleiding gedaan bij een herborist wild plukken. Dus dat betekent echt van wat groeit er in onze berm, wat groeit er in mijn achtertuin sinds ik het weidje laat groeien en wat kan ik dan mee? Dus bijvoorbeeld, het is nu de tijd van de wilgebast te oogsten. Oké. Dus Mag ik het ja.
er komt niks engs uit, hè? Nee, er komt niks. Zitten ook geen enge dieren? Nee. Oké. Dus het is nu de tijd om wilgebast te oogsten. De natuur komt weer tot leven, dus de sapstromen gaan weer naar boven. Dus voordat die bast in zijn blad schiet en in zijn bloei, schraap ik dus, ja, maar heel minimaal natuurlijk, want wildplukken is altijd met respect voor de natuur, want dat is wel heel belangrijk. Schraap ik dus een beetje bast van die tak. Ja. En dat zet ik dan op alcohol, want de alcohol, ja, dat is ook waarschijnlijk wat je het meeste ruikt. Ja. Maar dat hebben we dus nodig als bewaarmiddel. Dan moet dat ongeveer 6 weken trekken. Dan gaan de inhoudstoffen van die wilgebast, die zitten in die alcohol. En dan ga ik het gebruiken als tinctuur, heet dat. Ja. Therapeutisch, dus dan giet ik het in een glas met water. En dat is een pijnstiller. Oh, dus dat kan je gewoon opdrinken. Of kan je het ook masseren als iemand pijn heeft? Nee, dit is dan therapeutisch als pijnstiller. Okay. Dus als ik een paracetamol nodig heb, dan gebruik ik de wilgebast of de moeraspirea. Kijk, dat is dan... Wat ik nu ruik, ja. Ik ruik ook iets, een soort parfumgeur. Kan dat? Ja, heel zacht. Het is helemaal niet vies. Het zit in vodka, dus ik weet niet of je dat... Oh, in vodka? Dat drink ik nooit. Nee, maar misschien en dat wil je ook niet meemaken. Nee, maar goed, dat gaat 10 druppeltjes in een glas water. Dus het is niet dat je... Nee. En dan een tinctuur. Maar hoe moet ik dat dan zien? Dat gebruik je als een soort tinctuur? Dit is tinctuur. Op vratjes of... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Als ik hoofdpijn heb, dan gebruik ik deze. Dat drink ik op en dat is mijn paracetamol. Zo gebruik je een tinctuur. Oké. Ja. Nou, heel interessant. Dus dat is eigenlijk hetzelfde stofje, zit in dit flesje. Ja, dit is dan een andere plant, maar het heeft ook een... het ligt er maar net aan welke tijd van het jaar dat je oogst. Dit is een moeraspirea, dat oogst je in de zomer. En dit oogst je dan in de winter. Dus je bent eigenlijk een heel jaar op pad in de natuur. Ja, mijn man die zegt wel eens, daar zijn we aan het fietsen en dan zegt hij... Stop. Ja, nee, dan zegt hij, moeten we nou weer al stoppen? Want dan, ja, ik heb altijd mijn snoeischaar bij. Want dan, ik ben nog steeds op zoek naar van waar groeit wat. Want ik heb het dan wel geleerd in de cursus, maar ik weet natuurlijk in de buurt nog niet alles te staan. En is het ook afhankelijk van welk gebied je loopt in Nederland? Kleingrond, zandgrond of... Ja? Ja, zo is de plantengroei is afhankelijk inderdaad van wat voor grond je te maken hebt, maar ja. Ja. En als ik dan zie, aromatherapie, daar ken ik wel iets van natuurlijk uit mijn eigen vak. Heb jij daar ook iets van mee of wat doe je daarmee? Nou, ik heb hier bijvoorbeeld een weegbree-zalf gemaakt met lavendel-etherische olie erin. Oké. Dus de weegbree, ja, die kennen we allemaal wel, hè, tussen de stoep en aan de kant van de weg. Met die aren. En dan heb ik weegbree geplukt. Die zet ik dan op een olie. Dus je kan oftewel op alcohol zetten, dan heet het de tinctuur. Zet je het op een olie, dan krijg je maceraat. Dus daar trekken ook weer de inhoudstoffen van die weegbree in. Dan na een week of 6, dan zeef ik dat. En dan deze is met een bijenwas gemaakt. Dan meng ik bij elkaar een bepaalde verhouding. En dan krijg je een zalf met lavendel erin. Oké. En gebruik je dat ook in de wondverzorging? Want je bent verpleegkundige en ik begrijp dat je enorm getriggerd bent en dat je uit je comfortzone bent gegaan om meer dingen toe te passen. Jouw kennis, want ik heb je cv gelezen. Nou, dan denk ik, die mevrouw heeft ontzettend veel letters gegeten. Dus gebruik je dat dan ook in jouw... Nou, in mijn werk zijn ze nog niet zo ver dat ik een weegbree-zalf in mag zetten. Dat is, nee. Maar goed, een etherische olie wel natuurlijk. Je ziet wel dat etherische olie therapeutisch ingezet worden bij mensen met dementie. Met onbegrepen gedrag. Ja. Ja, hoe moet ik dat dan zien, Natasja? Er zijn bijvoorbeeld bij Zorgzaam zijn er heel Zeeuws-Vlaanderen breed 4 verpleegkundigen die al gespecialiseerd zijn in de complementaire zorg. En als er dan op een woning onrust is of agressie, dan wordt die complementaire verpleegkundige erbij geroepen om te kijken van wat zou jij kunnen betekenen voor deze persoon met olie. Want zoals we weten is een lavendelolie rustgevend. Ja. Maar goed, zo zijn er nog veel meer oliën die je in kan zetten bij een trauma, bij rouw en verlies. Bij nog iets wat te verwerken valt van vroeger, echt een zielepijn. Dus zo heeft iedere olie zijn specifieke doelstelling. En soms is het even zoeken, soms moet je bepaalde composities maken, heet dat. Verschillende olie bij elkaar hebben voordat je iemand kan bereiken. Want dat is natuurlijk de uitdaging bij mensen met dementie.
Ze kunnen het niet altijd vertellen. Kunnen het niet vertellen. Nee. En kan het dan ook wel eens fout gaan, zodat je dan een explosie krijgt door bepaalde oliën niet bij elkaar gaan, dat je bepaalde reacties uitlokt? Nee, want wij zijn natuurlijk opgeleid in de zin van dat we weten wat we doen. Maar een olie is wel heel persoonlijk, want we weten dat lavendelolie is rustgevend. Maar als ik als kind vroeger iets vervelends meegemaakt heb bij opa op de zolder, waar het altijd naar lavendel rook, dan gaat die lavendel mij niet rustig maken. Dat blijft in je mind dus in principe is die rustgevend, maar doen we wel van tevoren een geurtest bij mensen met dementie. En zie je aan de reactie van dus ik heb bijvoorbeeld 3 oliën waaruit ik kan kiezen. Dan laat ik iemand een geurtest doen en dan kan je ook wel zien aan het gezicht of dat het inderdaad passend is of niet. Dat is heel bepalend, persoonlijke voorkeur. Ik heb ook een stukje gelezen over de moxatherapie. Moxatherapie, ja. Ik dacht, wat is nou moxatherapie? En ik weet zeker dat de kijkers thuis ook helemaal niet weten. Dus dan mag je mij eens iets over vertellen. Ja, dit is een moxa-stick. Dus deze die is gebruikt. Moxa is afkomstig van de bijvoet. En de bijvoet groeit hier gewoon aan de kant van de weg. Dus die groeit... Ik ga het toch ook weer een keer ruiken hoor, niet proeven hoor. Maar... Je kan er gewoon thee van zetten hoor. Oh ja, inderdaad. Wordt gebruikt volgens mij in theesoorten. Dat kan. Ja. Het is een heel sterk vrouwenkruid en het groeit dus bij ons gewoon in de kant van de weg. Het wordt in het najaar ongeveer zo groot en het heeft altijd een zilveren onderkant. In Japan wordt dat massaal gekweekt, dat wordt gedroogd. Dus dat is dan een heel sterk vrouwenkruid wat onder invloed van de zon, van de warmte van de zon gedroogd wordt. Voor langere perioden. Dan wordt het geperst in een stick. Oh, dit is eigenlijk, die stick is eigenlijk een kruid? Ja. En dat zilveren? Of is dat is van het branden. Dus normaal zit hij zo en dan steek je hem aan, maar dat duurt lang voordat hij aanschiet, omdat het zo stevig op elkaar geperst is. En dan krijg je zo'n gloeiende punt en daar ga je mee behandelen. Maar hoe ga je daar mee behandelen? Doe je dat niet... Ja? Ben ik het slachtoffer? Voordat hij aan is duurt te lang, denk ik. Maar bijvoorbeeld hier zit het punt van... mijn acupunctuurpunt, hier zit het antistresspunt. Ik weet niet of je dat voelt. Dat is vaak heel gevoelig. Ja, nou. En als iemand gestrest is, kan je dus bijvoorbeeld met die warme punt... kan je dus boven de huid, en dan spreek je af van tevoren als het heet is, zeg je ja. En als het dan te heet is, haal ik hem eraf. Dan wrijf ik de hitte eruit. En zo ga ik dan ongeveer 5 tot 10 minuutjes ga ik dat acupunctuurpunt behandelen. Dus dat is een methode. Maar heel bijzonder hoor, hoe jij dat nu vertelt. Want inderdaad, er komt veel meer bekijken. Komt daar heel veel meer kijken bij acupunctuur. Ja, dat doe je niet zomaar hè? Nee, goed. Ik heb zelf niet alle kennis van de acupunctuurpunten. Maar je kan hem ook inzetten bij oude littekens. Dus oude littekens die vaak verstoring geven in de meridiaanbanen, de energiebanen, zoals de Chinese geneeskunde ze beschrijft. En daar kan je een litteken mee behandelen om het soepeler te krijgen en om te kijken of je daar ook weer de onbalans kan helpen ondersteunen. Zodat je de chi weer kan laten stromen, de levensenergie. Ja. Je kan het ook doen op pijnlijke spieren, want het is natuurlijk heel erg warm. Dus bij pijn, bij pijnlijke spieren, vrouwenklachten, menstruatieklachten, kan je het heel goed gebruiken om te behandelen. Maar goed, de bijvoet, dus het is onder andere geperst in die stick en dan heet het de moxa-stick. Maar de bijvoet zelf kan je dus ook thee van zetten. Je kan het ook weer in een olie zetten en dan kan je daar een invrijfsalf gaan maken. Ik heb voor mijn dochter, die heeft heel veel last van menstruatieklachten, heb ik dus die bijvoet getrokken in een olie, 6 weken, zodat de inhoudstoffen van die bijvoet in die olie zitten. En dan nog met toevoeging van etherische oliën heb ik dus een hele lekkere, zachte invrijfolie voor haar. Heel bijzonder. Voor de verzachting bij menstruatieklachten. En toen had je had mij ook verteld over de oorkaars. Ik denk, de oorkaars, mag ik hem pakken? Ja, zeker. Ja? Ik denk, wat is dit? Had dat ding helemaal in je oor? Zo? Het puntje wel, ja. Het puntje? Het puntje wel. Dit? Ja, dat is het filter. Dat is het filter. Ja, kijk maar eens hierin. Daar zit de filter in, zodat want je gaat op je zij. Nou, eerst krijg je een stukje massage, want de behandeling duurt ongeveer 1 uur.
Dan ga je op je zij. Dan gaat die kaars in je oor. Maar hier zit er wel een... Het is Tot daar mag die inderdaad maar branden. Echt? Ja. Ja, anders gaat denk ik alles in de fik. Maar het is wel heel bijzonder wat jij dan nu vertelt. De oorkaars. Maar wat voor invloed heeft nou een oorkaars? Wat kan je daarmee? Sowieso is het ontspannend. Doordat je gewoon jezelf dat uur rust gunt, is het sowieso ontspannend. De oorkaars in je oor zorgt voor de ene keer een geluid van een ruisend bos. De andere keer de kabbelende zee. Dus dat is ook heel erg verschillend. Want hij gaat in je oor. Dan wordt hij aangestoken. En dan gaat hij van boven naar beneden branden. En dat hoor je dus ook. Oké. Ja. En het wordt gebruikt bij klachten aan de bovenkant van het hoofd. Dus mensen met volle sinussen, vlug hoofdpijn, tot aan de keelpijn, oorsuizingen. En wat eigenlijk de basis is dat hij voor schoonmaken van de oren. Want door het drukverschil gaat het oorsmeer kruipt in dit stukje. Echt waar? Ja, je krijgt een soort schoorsteeneffect. Iedere KNO-arts in zijn praktijk moeten hebben, toch? Nou ja, wat mij betreft mag dat. Ja, dus dat gaat eigenlijk van... Je ziet altijd mensen met die stokjes peuteren en met de stofzuiger erin. En iedereen heeft wel iets of een haak. Maar dit is inderdaad best wel... Dat is een natuurlijke manier. Oké. Ja, maar dit is volgens mij ook een methode waar heel oud is. Ja, daar heb ik me niet zo in verdiept. Maar goed. Nee, maar dat doet er niet toe. Dat is niet belangrijk. Het is in ieder geval wel biokatoen met bijenwas. Het is een heel biologisch product wat je dan op je oor zet. Dan zie ik ook nog een beetje gifgroen potje staan. Het doet me een beetje denken aan kikkerdril. Deze? Ja? Nee, dat is een oliemaceraat wat ik vertelde. En hier zit dan citroenmelisse in. Mag ik ook eens ruiken? Ja, zeker. Ik ruik aan alles, hè? Ja. Ik proef niet, maar ik ruik aan alles. Ja. Oh, dat heel speciaal. Ja. Ja, dit is dan citroenmelisse in de helft in jojobaolie en de helft in olijfolie. Ja, nu hij het zegt, olijfolie. Oké. Ja. Want een olijfolie is een prima olie. Ik gebruik wel al bioproducten en onbespoten producten uit mijn eigen tuin. Om een zalf te gaan maken natuurlijk. En de citroenmelisse is goed bij koortslip. Dus daar wou ik hem voor gebruiken. Ik wou er een zalf van maken met een etherische olie erin ter behandeling van de koortslip. Omdat ik die maar maak je ook eigenlijk je eigen gezichtcremes, bodymilks of... Dat probeer ik wel. Wat leuk zeg. Ja, dat probeer ik wel. We hebben eigenlijk een nieuwe Clausine, maar die zit wel in ons Zeeuws landje, hè? Clausine. Toch? Clausine het koe. Nou, als kind keek ik daar altijd naar en denk dat mens heeft zoveel kennis, wat mooi. Maar we moeten niet ver zoeken, want jij weet alles. Nee, ik weet niet alles. Nou, toch wel heel veel. Nou, ik weet in ieder geval wat hier allemaal staat en wat je ermee kan. En het is gewoon... Die kennis zijn we gewoon kwijtgeraakt in de loop van de tijd. Dat denk ik wel. Door alle chemische dingen. Ja. En alles moet lekker ruiken. Als iets niet lekker ruikt, dan is het niet goed. Ja. Maar ik denk inderdaad, wat jij zegt, dat alles uit moeder natuur je heel ver kan brengen. Ja. Want dit bijvoorbeeld, die wilgebast, daar hebben ze later dan... daar heeft de farmaceut de salicylzuur uitgehaald. Dat is een onderdeel uit die wilgebast. Oké. Alleen het grote voordeel natuurlijk bij de farmaceut is dat het altijd, als je een salicylzuur koopt, dus een aspirintje van vroeger van 80 milligram, heb je altijd precies 80 milligram. Bij mij is het iets uit de natuur, dus het is altijd anders. Maar net afhankelijk van wanneer heb je geplukt, hoe oud was de tak, wat voor alcohol heb je gebruikt. Dus dat maakt dan dat het altijd anders is. Okay. Dat maakt dan ook dat we er niet zo vlug aan wennen. Hoe doe jij, want ik neem aan dat jij blijft studeren, want ik heb die cv gezien van jou. Dat denk ik, nou, veel kennis in huis. Maar in dit vak ben je nooit klaar. Dus hoe haal jij je kennis op? Ja, ik ga geregeld zelf op workshops. Wat doe je nou dan? Momenteel volg ik een opleiding voor zorgmassage. Massage bij kanker. Oké, dat is
En is dat hier in de buurt? Of? In Brugge. In Brugge. Ja. Dat is ook een gediplomeerde opleiding? Ja, dat is erkend in België Erkend? door de VZW Zorgmassage, dus de Vereniging Zonder Winst. Dus als ik daar dan klaar ben, dan word je daar ook ingeschreven. En dan weten de mensen je ook te vinden. Daar ben je dan aan verbonden aan die... Is de stichting, VZ Zonder W, zoiets? Het zou kunnen. Ja. Zover heb ik me niet verdiept. Nee. Maar dan in ieder geval ben je daaraan verbonden en dan kunnen de mensen je ook vinden, zeg maar. Ja, want dat is ook een heel moeilijk onderwerp om mensen bepaalde behandelingen te geven. En zeker dan mensen in chemokuren zitten. En ik zie deze kennis waar jij allemaal in huis hebt... en bij ons wil vertellen vanavond, dan denk ik dat dat heel mooi is dat jij ook die massages geeft aan mensen. Ja. En doe je dat thuis? Of? Ja, goed, voorlopig inderdaad nog wel thuis. Ik zit ook met bepaalde workshops van complementaire zorg in het vitaliteitsportaal bij Zorgzaam. Oké, Ja. Wel leuk. Ja. Dan zijn we min of meer collega's. Ja, leuk hè? Ja. Nou ja, weet je, complementaire zorg is goed als je voor een bewoner of voor een patiënt wil zorgen. Maar het is ook juist goed om te zorgen voor vitaliteit, voor medewerkers natuurlijk. Het is gewoon veel belangrijker om van tevoren voor personeel te zorgen... als te wachten tot ze ziek worden en dan gewoon alles uit de kast te zetten. Dus het is gewoon heel mooi dat Zorgzaam zich dat goed realiseert... en al van tevoren een insteek op van wat kunnen we nou aanbieden aan alle werknemers om mensen in het proces te houden, om ze uit de wind te houden. Ja, ziek worden of zo en dan vandaar ook die massages. Ja. Want het is gewoon een heel zwaar beroep. Ja. Laat ons eerlijk zijn. Maar als je dan op de werkvloer elkaar kan helpen en dan op die manier de ondersteuning kan bieden, ja, dat is prachtig natuurlijk. Ja. En dan ben je ook kennis erbij. Ja, en je zijn met z'n vieren? Nou, er zijn 4 complementair verpleegkundigen. Ik ben zelf ZZP'er, dus ik zit dan in het vitaliteitsportaal op mijn ZZP-contract. Maar binnen Zorgzaam zijn er 4 complementaire verpleegkundigen en die zorgen voor de bewoners. En het vitaliteitsportaal is dan voor de medewerkers. Oké. Ja. Heel interessant. Ja, je hebt mij ook een stukje verteld uit jouw vak dat er een bewoner was die je niet kon bereiken. En daar had je iets, vertel eens. Je bedoelt die met muziek? Ja, dat is ook een onderdeel, hè? Ja. Muziek is een heel machtig onderdeel van de complementaire zorg. Want muziek zit zo in dat oerbrein van ons. Als je, de kinderliedjes, hoe lang blijven die ons allemaal niet bij? Die vroeger keer op keer voor ons gezongen zijn. Ik zie dat ook bij de mensen op de woningen met dementie. Die haken ze zo weer in. Ja. Die deuntjes. Ja, dat zit er gewoon in gestand, hè? Ja. Maar er was dus een meneer op de woning en dat was zo in november, december. En dan, hij heeft altijd een mondharmonica voor hem liggen. En dan de Sinterklaas, daar komen de deuntjes op de mondharmonica. En de kerst, daar komen de deuntjes van onder de kerstboom komen op zijn mondharmonica. En ik ging met die man in gesprek en die man die blijkt gewoon alle instrumenten te kunnen bespelen. En ik zeg, wat voor instrument zou je dan nog een keer willen bespelen als je de keuze had? En toen kwam hij met een accordeon. Ik ben bezig geweest om een accordeon voor hem te regelen. Dat is niet gelukt, maar op een gegeven moment passeerde er een foto van iemand die ik ken. En die was met een groepje met 5 accordeonisten. Dus ik heb haar gemaild. Ik zeg, zou je eens een keer bij ons op de woning die man een groot plezier willen doen? En inmiddels winter en dan de mensen, in de winter dan net als de natuur, dan is het ook allemaal wat moeilijker. Dan staan we ook wat stiller en dan worden mensen ook wat somberder. Dus het was zover, die mevrouw die zou komen. Dus ik liep in die ochtend met die meneer naar de tafel en ik zeg, vanmiddag komt ze accordeon voor je spelen. Ja, dan moet hij weer hoor, zegt hij. Enfin, dus uiteindelijk was ze daar toch natuurlijk met haar accordeon. Dus en hij zat zo aan de tafel zo van, en af en toe deed hij zijn ogen eens open en dan keek hij eens. Dus hij had er eigenlijk helemaal niet veel zin in. Zijn hoofd stond daar niet naar. En ze zei iets tegen hem en ze ging aan de overkant zitten. Hij zat nog steeds met zijn ogen dicht en zij begint te spelen. En die man, die ogen die gingen open, hij klaarde helemaal op. Hij was aan het huilen, hij was aan het meetikken. We waren allemaal geraakt en hij ook.
Ja, dat is natuurlijk op dat moment bereik je iemand. Ja. Dan ze dus niet meer erover kunnen praten. Maar dat je dan door muziek, dat onderdeel, waar jij dan de mensen kan in begeleiden. En dat is ook wel heel mooi dat je dat kan combineren. Alles bij elkaar, jouw producten en dan de zorg. Dat is heel bijzonder. Even kijken, Natasja, je hebt mij ook nog verteld iets over het kenniscentrum. Ja. Daar ben ik benieuwd naar. Het eerste kenniscentrum in Zeeland. Ja, wij hebben onze krachten gebundeld en wij zijn inmiddels met 3 verpleegkundigen in de complementaire zorg. En wij hebben inderdaad het kenniscentrum Complementaire Zorg Zeeland opgericht. Oké, ja. Daar kom je heel wat bekijken, want dat doe je niet zomaar. Nou ja, ik denk ook dat we... Ja goed, we staan nog in de kinderschoenen, dus ik zal maar zeggen, het is maar net geboren. Dus wat het allemaal nog gaat brengen, dat... kan alle kanten uit. Ja. Maar goed, we hebben wel gewoon alle 3 heel veel kennis in huis. En het is gewoon goed om daar met elkaar over te hebben van hoe kunnen we die krachten bundelen. En wat kunnen we daar onze collega's of vrijwilligers of mantelzorgers aan bijdragen. Want ik bedoel, net als dat stukje over muziek, ja, dat is natuurlijk gauw toereikbaar om iemand zijn lievelingsmuziek aan te bieden. Ja. Ja, maar zo waardevol. Ja, en ja, je bent zelf zo... je geeft ook les, Je geeft ook les aan mensen, toch? In de zorg? Doordat je workshops geeft? Mijn lessen bestaan niet aan collega's, maar mijn lessen bestaan in dat vitaliteitsportaal. Ja, dat bedoel ik, ja. Sorry. Ja. Ja. We hebben er momenteel 4 workshops in het vitaliteitsportaal. Eentje is EHBO met etherische olie op emotioneel gebied. En dan maken we een persoonlijke inhaler. Dus dat kan zijn bijvoorbeeld iemand wil wakker blijven tijdens de nachtdienst. Dus die maakt een heel andere inhaler als iemand die een rustmomentje wil op de werkvloer. Of iemand die problemen heeft met inslapen. Zijn inhalers zijn oude fixsticks van doen jullie dat ook, ja? Ja, maar dan op maat met... We bespreken 10 oliën. En dan kan iedereen zeggen van, goh, waar wil die iets voor maken? Of voor zijn man of voor zichzelf. Met wat voor doelstelling. En dan helpen om die inhaler te maken. We hebben er nu ook eentje op fysiek gebied. EHBO met etherische olie op fysiek gebied. Dus dan maken we onder andere de weegbree-zalf of een aloe vera gel, maar dan gericht op ontspanning van de spieren of een wondzorg of een anti-insecten gel. Dan gaan we daarmee aan de slag. Ja. Een andere workshop is, dat is ook nog een pilot, dat is de energetische hoofdmassage. Dus dan gaan we middels een richtlijn gaan we bij elkaar zorgen voor rust en dan ook bij onszelf. En de 4e is de ontspannende handvoetmassage. Oh, lekker. Ja. Heerlijk. Ja, die is ook heel warm ontvangen. Ja. Ik heb genoeg olie, maar ik denk niet dat ik kan waarderen nu. Nee, maar hou je te goed. Nou, ik moet eerlijk zeggen, Natasja, je vertelt hele boeiende dingen. En ook weer een hele nieuwe wereld voor mij. Als ik zie, zeker voor mijn collega's in de zorg, ja, ik denk, waar kunnen ze jou vinden? Ik heb via Zorgsam natuurlijk via het vitaliteitsportaal. Daar zijn de workshops die voor de collega's ingezet zijn. En ik persoonlijk ben te vinden via mijn website www.liefdevollezorgzeeland.nl. Het heeft mij getriggerd vanavond hoe jij daar met liefde en vol passie over jouw vak weet te vertellen. Ik hoop ook dat de kijkers thuis hebben genoten van ons gesprek vanavond. En dat jullie allemaal Natasja weten te vinden. Heb je een probleem? Dankjewel, Natasja. Graag gedaan. Dankjewel.